Verwenweekenden moeten dokters verleiden naar Zeeland te komen. En de verdachte van de moord op Ichelle van de Velde wil een verklaring af gaan leggen. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. Binnen nu en 10 jaar stijgt het aantal Zeeuwen van boven de 80 jaar met de helft. Met een stijgende zorgvraag als gevolg. Om aan die vraag te voldoen wordt er gezocht naar veel academische medici. De verwachting is dat de doelstelling voor dit jaar 15 nieuwe dokters wordt gehaald. En daarnaast wordt er van alles uit de kast getrokken om artsen te verleiden naar Zeeland te komen. Zoals met een verwenweekend. Huisarts in opleiding Michiel Berrens en zijn vrouw Roxanne zijn op verwenweekend in Zeeland. Een verwenweekend, dat is globaal een verblijf in een hotel of B&B, een lunchgesprek met een huisarts en een rondje over de Zeeuwse eilanden. Tot een maximum van €300 worden de kosten betaald door zorgverzekeraar CZ. Toen Berrens deze mogelijkheid zag, schreef hij meteen in, want Zeeland vindt hij aanlokkelijk. Het heeft vooral ook te maken vanwege de mogelijkheden die hier zijn om als huisarts te beginnen. Vanuit waar ik dus de opleiding doe in Rotterdam kun je de opleiding in Zeeland doen. En ook het laatste jaar van mijn opleiding is van daaruit heel makkelijk te regelen. Maar vooral ook de omgeving en de startmogelijkheden. Sinds een paar jaar wordt actief geprobeerd om artsen naar Zeeland te halen. Zo kennen we het project De Vakantiedokter. Huisartsen worden uitgenodigd in de drukke zomerperiode om hier te komen werken, terwijl ze mogen verblijven in een vakantiehuisje. Het is een charme-offensief om artsen te verleiden zich hier te komen vestigen. Een aantal doet dat ook, maar het is vaak een langdurig proces. Het is niet zomaar besloten om hier te komen wonen als je kinderen hebt, een partner hebt. En dat kan een traject zijn van 2 tot 3 jaar. En daar zijn wij actief bij betrokken. De komende 10 jaar zal het aantal inwoners van 80 jaar en ouder met de helft toenemen. En daarmee stijgt de zorgvraag enorm. En daarnaast gaan heel veel dokters met pensioen. Via Zorg heeft goede hoop dat de doelstelling voor dit jaar van 15 artsen werven zal worden gehaald. Er zijn mensen geïnteresseerd geraakt om in Zeeland te komen wonen en werken. Dus ja, ik heb er zeker hoop op dat we deze doelstelling gaan behalen dit jaar. Maar daarnaast moet er meer worden samengewerkt, moet er breder worden opgeleid en worden de ogen gericht op artsen uit het buitenland. We zoeken ook de samenwerking ook voor de medici met het Expert Center in Terneuzen, die zich heel erg ontwikkelt op dit stuk. En kijkt naar hoe kunnen we dus medische specialisten hier naartoe halen en hoe kunnen we ook zorgen dat als ze hier zijn, ze aan de kwaliteit voldoen waar we ook de verwachting naar hebben dat een arts heeft. Pavel Halm uit Vlissingen ging naar Mallorca om te vieren dat hij zijn HAVO-diploma had gehaald. Maar hij mocht niet naar huis. Hij zou eigenlijk vorige week vrijdag naar huis vliegen, maar in plaats daarvan zat hij opgesloten in een hotel, omdat hij positief testte op corona. En hij was niet de enige. De quarantainehotels op het eiland zaten bomvol met vooral jongeren, vertelde hij tegen verslaggever Mercy Kamermans. Ik ben dus met 3 vrienden naar Mallorca gegaan, maar ja, de ene laatste was ik dus een test doen, omdat mijn vrienden 2 keer gevaccineerd waren, maar ik 1 keer gevaccineerd ben. Dus ik heb deze toen een dag van tevoren gedaan voor de vlucht. En ja, die was positief. Dus op dat moment begonnen er allemaal belletjes. Ja, toen begon zeg maar heel mijn hoofd op hol te slaan. En toen ben ik eigenlijk zoveel mensen gaan bellen om hulp. En uiteindelijk door die hulp ben ik een soort van hier beland, denk ik. Inmiddels zit Pavel al 3 dagen in quarantaine op zijn hotelkamer. Lichamelijk heeft hij weinig klachten, maar geestelijk is het zwaar. Tot gisteravond voelde ik me best wel goed. Geestelijk iets minder, maar gisteravond hakte het er wel even in. Zeker omdat ik allemaal appjes kreeg van mensen die zeiden je moet dit doen, je moet dat doen, je moet zus doen, je moet zo doen. Je krijgt heel veel verschillende meningen. Ik wist dus echt totaal niet wat ik moest doen. Ja, we zullen wel zien of ik over 4-5 dagen positief getest ben of negatief getest word. En als dat niet zo is, dan ga ik gewoon zo snel mogelijk terug. Maar ik voel me geestelijk nu niet echt goed. Ik wil gewoon heel graag naar huis. Pavel baalt ontzettend van de situatie. Maar hij steekt wel de hand in eigen boezem. Omdat hij er zelf voor heeft gekozen om uit te gaan op Mallorca. Ja, als je jong bent, dan denk je vaak niet aan de consequenties. En dan denk je gewoon gaan. Ik moet nu gewoon opdraaien voor de consequenties. Omdat ik heb het gewoon zelf gedaan. Ik heb het in mijn eigen handen. Ik ben nu gewoon volwassen. Dus ik zit hier en ik voel me slecht. Maar ik ga het nooit van mijn leven vergeten. En afgelopen donderdag testte Pavel negatief op corona, waarna hij dus naar huis mocht.
Na de flinke uitbreidingen van afgelopen jaren in Nederland en in Scandinavië is schoenenreus Omoda uit Zierikzee klaar voor de volgende stap. Vanaf deze week verkoopt het bedrijf ook kleding. Het is een lang gekoesterde wens die in een stroomversnelling is gekomen door de coronacrisis. Als bedrijf actief in schoenen, in de bredere fashionsector, speelt zoiets altijd wel in je achterhoofd. Maar dit is niet zoiets wat we heel concreet hebben onderzocht of whatever. Wat we wel zagen na de ontwikkeling als gevolg van het achterliggende jaar, een enorme shift naar online. En dat heeft er eigenlijk toe geleid dat dat hele proces in stroomversnelling is gekomen. Dat we dat goed met elkaar hebben besproken en uiteindelijk gezamenlijk de stap hebben genomen, besluit te zetten om die richting op te gaan. De focus komt hierdoor niet alleen meer te liggen op de verkoop van schoenen. Wij als organisatie hebben ons altijd gefocust op het product schoenen in combinatie met additionele manieren om te inspireren, tassen en accessoires. Maar op dit moment hebben we gezegd, als wij de stap willen maken naar fashion retailer, dan moet dat anders. En dan moet het op een andere manier dan de rest van de markt. Het moet onderscheidend zijn. Het moet ook klanten kunnen inspireren. En vanuit die gedachte gaan wij in de komende jaren echt de focus leggen op totale looks, de complete outfit. Dat doen ze voorlopig via hun webshop, waarbij ze zelf de complete regie in handen hebben. Het fotograferen en stylen doen we allemaal hier intern op deze afdeling. Het is een heel nieuw team wat een paar maanden geleden uit de grond is gestampt. Alle outfits worden hier handmatig gesteld en ook gefotografeerd door onze fotografen. De visagie doen we hier, de modellen hebben we in dienst. Zo hebben we iedereen hier intern die samenwerkt tot die perfecte outfit voor de klant. Ook het distributiecentrum, waar alle schoenen binnenkomen, worden opgeslagen, verwerkt en verzonden naar winkels en klanten, moest worden aangepast. We zijn eigenlijk 1,5 jaar geleden gestart met de plannen voor dat we met kleding zouden gaan beginnen. En daar moest natuurlijk heel wat voor veranderd worden. We zouden eigenlijk eerst rond de tekentafel gaan zitten met elkaar. En eigenlijk een half jaar later zijn we gestart met de bouw. Eigenlijk hier in het distributiecentrum. Wat je hier ook kunt zien met de bouw van 2 verdiepingsvloeren. Die we echt nodig hadden om de verwerking aan te kunnen, de kleding te kunnen opslaan en te besturen uiteindelijk. Ondanks de rijke geschiedenis van dit familiebedrijf wat betreft de verkoop van schoenen, was het volgens Baan een logische stap. Voordat je zo'n stap maakt, voordat je zo'n beslissing neemt, bespreek je dat natuurlijk met elkaar. Het is een grote stap aan de ene kant, maar aan de andere kant is het ook een hele logische stap. En we verkopen morgen geen tuinmeubelen of zo. Het is wel iets wat in het verlengde van elkaar ligt. Dus dat gevoel voor mode, dat heeft er altijd wel in gezeten. Het hoort natuurlijk bij elkaar. Dus de familie heeft niet lang getwijfeld? Het was een natuurlijke, logische stap die door iedereen onderstreept werd en ook met veel enthousiasme werd gezien als een mooie volgende stap in de ontwikkeling van dit bedrijf. Om ook juist het DNA wat we hebben als bedrijf, dat Omoda DNA, op een hele mooie manier verder aan onze klanten te kunnen aanbieden. 3 jongeren die worden verdacht van een reeks ernstige geweldsincidenten op Schouwen-Duiveland blijven langer vastzitten. Het voorarrest is met 30 dagen verlengd. Het OM verdenkt het drietal van poging tot doodslag. Het gaat om 2 jongens van 14 en 18 jaar oud uit Schiedam en een 17-jarige jongen uit Vlaardingen. Voor de reeks incidenten zijn in totaal 9 jongeren opgepakt. 6 van hen zijn weer op vrije voeten, maar moeten zich later wel verantwoorden voor de rechter. De vergoeding die statenleden krijgen staat niet in verhouding met het werk dat ze verrichten, blijkt uit onderzoek. Statenleden zijn naast hun reguliere baan gemiddeld rond de 20 uur per week bezig, voor een vergoeding van €800 per maand. Dit leidt ertoe dat veel statenleden na 1 periode al stoppen. En dat is schadelijk voor Zeeland. Ik vind het niet uit te leggen naar al die mensen die zo hard werken en niet uit te leggen naar de mensen die misschien wel een steentje bij willen dragen aan de provinciale democratie, maar die gewoon moeten zeggen, sorry, ik kan het niet. En dan zijn we echt verkeerd bezig. Het ministerie van Binnenlandse Zaken liet vorig jaar onderzoek doen naar de vergoeding van statenleden. Daaruit blijkt dat de vergoeding inderdaad aan de lage kant is. Zeker in vergelijking met de vergoeding van raadsleden in een gemeente met 100.000 inwoners of meer. En dat terwijl de tijdsinvestering hetzelfde is. Daarom moet die vergoeding dus omhoog. Concludeert niet alleen dit rapport, maar zeggen ook de statenleden zelf. De omloopsnelheid van statenleden is ontzettend hoog. Als je ziet in Zeeland dat je bij de laatste verkiezingen meer dan de helft is nieuw. Dat verklaar en beloof ik. De verkiezingen daarvoor ook. Dat is gigantisch. Dat is heel slecht voor de dossierkennis voor Zeeland. Dat is eigenlijk heel slecht voor de inwoners in Zeeland. Want dat betekent dat politici soms niet altijd even eager op een dossier kunnen zitten.
omdat ze die historie missen. Van der Velde denkt dat als de vergoeding gelijk getrokken wordt met die van raadsleden uit een grote gemeente, dat statenleden dan langer blijven zitten. Je hebt er maar een paar nodig die dan zeggen, hey, ik had toch wel wat problemen met mijn werk, privé, balans en het huishoudboekje. Ik blijf nog een periode zitten voor al die inwoners in Zeeland, want nu kan ik het beter rooien. Maar er is ook nog een andere kant, zegt fractievoorzitter Corina van der Vliet van de PvdA. Volgens haar gaat de lage vergoeding ook ten koste van nieuwe aanwas. Als je nu begint, en dat willen we natuurlijk, hè, we willen die jonge mensen juist actief maken in de politiek, dan moet daar wel een reële vergoeding tegenover staan. En dat is het nu niet. Want gemiddeld genomen besteden statenleden 22 uur per week aan hun statenwerk. Dat bestaat uit het lezen van stukken, werkbezoeken, commissievergaderingen, fractievergaderingen, informatiebijeenkomsten en de maandelijkse provinciale statenvergadering op vrijdag. Ik noem het ook bewust werk. Het is meer als het zijn van vrijwilliger. Maar je drive moet zijn dat je iets wil bereiken vanuit je eigen principes, vanuit je eigen idealen, je politieke idealen. Maar dan de vergoeding en verhouding. Ik vind dat het niet uit te leggen valt. Dat er hier 39 statenleden zitten die keihard hun best doen, juist om te zorgen dat onze democratie echt goed functioneert. En dat we, als de dingen buiten verkeerd zijn, dat we die met elkaar oplossen. En dat we ook de goede dingen doen voor Zeeland. Want er zijn nogal veel opgaves. Demissionair minister Kaja Ollongren heeft toegezegd eind augustus met een brief te zullen komen. En de verwachting is dat daarna de verhoging van de vergoeding snel geregeld kan worden. En dat na jaren van discussie. Goed nieuws voor statenleden, want de provinciale statenverkiezingen van 2023 komen eraan. En dat betekent dat statenleden nu al aan het nadenken zijn of ze nog door willen. En er wordt ook al druk gezocht naar nieuwe statenleden. En dan is zo'n verhoging meer dan welkom. Oud-voetballer Jan Bostelaar is op 80-jarige leeftijd overleden. Hij was bekend van het Middelburgse amateurelftal, dat in de jaren 60 3 keer landskampioen werd. In 2016, 50 jaar na de eerste landstitel, blikte hij bij ons met toenmalige teamgenoten terug op die bijzondere tijd. Die tribunes, hoe vol die stonden, en dat was geweldig nu, dat sfeertje, iedereen kende je. Dat was gewoon geweldig, je leefde hier helemaal naartoe naar het weekend. In een rouwadvertentie van zijn voetbalvereniging Zeelandia Middelburg wordt Bostelaar herinnerd als de bindende man in het elftal. Jan Bostelaar was al geruime tijd ziek. De 45-jarige Sandra H., die verdacht wordt van de moord op Ishelle van de Velde uit Oostburg, gaat tijdens de inhoudelijke behandeling van de zaak een verklaring afleggen en vragen beantwoorden. Dat heeft haar advocaat tijdens een voorbereidende zitting gezegd. De verdachte was daarbij overigens niet aanwezig. Eerder heeft ze al verklaard dat ze het lichaam van Ishelle heeft gedumpt, maar dat ze niks met haar dood te maken heeft. Tijdens de voorbereidende zitting had de advocaat ook nog een paar wensen die zijn ingewilligd. Zo zal de ex-partner van Sandra H. begin september worden verhoord. En de advocaat wil de betrouwbaarheid van de verklaring van de 2 dochters ook nog laten onderzoeken. Inmiddels is wel een persoonlijkheidsonderzoek gestart. Momenteel wordt gekeken naar de sociale achtergrond van Sandra H. Onderzoek door de psychiater en de psycholoog zal later beginnen. De rechtbank heeft ook beslist dat Sandra H. vast blijft zitten tot zeker het begin van de inhoudelijke behandeling. En die staat gepland voor begin volgend jaar. Inwoners van Kattendijke klagen voor de 2e keer dit jaar over de postbezorging in het dorp. Na klachten begin dit jaar beloofde PostNL beterschap, maar dat was van korte duur. Toen hadden we inderdaad een nieuwe bezorger, die deed zijn best. Dat was een jonge gast, die werkte voor een uitzendbureau. Die had niet eens een auto. Toen kwam er weer een ander. Een meisje die meer joggend door het dorp ging als een soort fitnessoefening, zeg maar. De ene had wel en de ander had geen post. Nou, nu is er iemand met een scootertje die ook kriskras door het dorp rijdt. In januari heb ik dat ook al een paar keer gezien, dat de postbode alle post in plaats van het te bezorgen in de oranje PostNL brievenbus duwt. En dat ging een tijdje goed, dat heb ik een hele tijd niet gezien. En van de week is het dus weer gebeurd. Hierdoor lopen bewoners belangrijke post mis. De oudere mensen zijn ook ten einde raad. Als het gaat om rouwbrieven bijvoorbeeld. Rekeningen waarvan ik opeens een aanmaling krijg. Oproepjes van het ziekenhuis of van de vaccinatie of gewoon vakantiekaarten. En dan zegt de klantenservice van PostNL, ja, vraag maar aan de afzender of ze het nog een keer willen opsturen. En na een eerdere ontkenning van de problemen kwam PostNL donderdag met excuses en heeft toegezegd dat de post deze week alsnog bezorgd zou worden. En verder gaan ze in gesprek met de huidige postbode en gaan ze op zoek naar een vervanger. En het CDA heeft inmiddels kamervragen gesteld over de situatie. Een 35-jarige man uit Koudekerke is veroordeeld tot een taakstraf van 200 uur... voor het veroorzaken van het speedbootongeluk in Zoutelande van 2 jaar geleden.
Daarbij kwam een 15-jarig meisje om het leven. De straf is lichter dan de eis van het OM. Die eiste een werkstraf van 240 uur, een voorwaardelijke celstraf en een vaarverbod van 3 jaar. De man voer 2 jaar geleden met zijn speedboot bij Zoutelande en toen hij gas gaf zag hij de rubberboot met het 15-jarige slachtoffer niet en voer er overheen. De man moet naast de taakstraf ook €20.000 smartengeld betalen aan de nabestaanden van het slachtoffer. De wachttijden voor de rijexamens zijn door corona erg lang, bijna 3 maanden. En wordt verergerd door het lage slagingspercentage. Dat ligt in Zeeland op 44%. Het CBR, die de examens regelt en de rijbewijzen uitgeeft, wil dat percentage optrekken naar 90%. Maar dan moeten leerlingen wel beter hun best gaan doen. En er zijn nog meer factoren die meespelen. Het verkeer is ook echt wel anders dan 20 jaar geleden. En wij toetsen ook beter of kandidaten echt inzicht hebben in het verkeer. Ja, geslaagd. Eerste keer? Ja, eerste keer. Het ging voor mijn gevoel wel beter dan de vorige keer. Alleen ik heb het helaas niet gehaald. Er is natuurlijk wel wat veranderd ook met de theorie-examens de laatste jaren. Met name dat onderdeel inzicht. Er is eigenlijk kennis voor nodig vanuit de praktijk die de kandidaat nog niet heeft. Over snelheid, remafstand enzovoort. Dat blijft wel een lastig onderwerp en dat wordt ook redelijk streng geëxamineerd qua aantal fouten. Niet geslaagd. 9 fouten teken. Oké, en ligt dat aan de inhoud van het examen? Of? Nee, het waren wel goede vragen. Ja, maar gewoon een paar foutjes die ik niet wist. Al jaren vragen de rijschoolbranche en het CBR om de theorie en ook de praktijk te verbeteren. Want ook daar slaagt slechts 1 op de 2 kandidaten de eerste keer. Een speciale commissie onder leiding van Emiel Roemer heeft gekeken wat er beter kan. Bijvoorbeeld voer verkeerslessen op middelbare scholen in. Kinderen die hebben in groep 7 doen ze een verkeersexamen. Hartstikke goed. En dan is er een hele tijd niks. Dat gat zou je heel mooi kunnen opvangen door al op school aandacht te besteden aan de theorie. Hoe je veilig de weg op kan. Daar hebben we allemaal plezier van. Een andere aanbeveling is om het theorie- en praktijkexamen uit meerdere toetsmomenten te laten bestaan. Je zou er bijvoorbeeld wel over na kunnen denken om het theorie-examen in modules op te knippen. Waarbij je bijvoorbeeld dat onderdeel kennis en inzicht naar een later moment verschuift. Waardoor iemand misschien al wel praktijkles heeft gehad. Gewoon geleerd met oefenvragen en boek. En toen kwam ik eruit. Dus de eerste keer slagen was voor jou geen probleem? Nee, zeker niet. Het CBR wil het slagingspercentage de komende tijd flink omhoog stuwen. Waar zouden we tevreden mee zijn? Ik denk boven de 90% moet haalbaar zijn. Want zelfs als je gespannen bent of extra tijd nodig hebt, daar hebben wij ook examens voor. Je kan een individueel begeleid examen doen of een examen met extra tijd. Maar het zit hem echt in de voorbereiding. Het is dus aan de leerlingen zelf om het slagingspercentage weer omhoog te krijgen. Niet alleen voor zichzelf, maar ook om de achterstanden weg te werken en die lange wachtlijsten in te korten. En zo bent u weer helemaal bijgepraat en terug op zaterdag. Nog een fijne avond voor nu en graag tot morgen.